Hallo, wat vindt u van deze kunstwerk? Dit Van Gogh kunstwerk, heel mooi. Zoals ik het zei, is het gemaakt van Vincent van Gogh. Heel veel fantasie, vind ik. Ik ga kijken of dit een kerk is of een boom. Het lijkt een beetje op portalen als je het ziet. Maar misschien zijn het wel sterren en zo. Die kan erin fantaseren. Oké. Wat denkt u dat de kunstwerk van gemaakt is? Ik denk dat het van krijt is gemaakt. Ik weet het niet zeker, maar jawel, ik ben er zeker van. Hij heeft dat zo mooi met krijt, krulletjes gemaakt, ongeveer. En voilà, dat is het. En denkt u dat deze kunstwerk nieuw of een beetje oud is? Het is van Vincent van Gogh, dus het is oud. Het is niet nieuw, zullen we zeggen. Oké, dag.